Bobby naar de dierentuin. Bobby zegt, we gaan iets leuks doen. Lachend loopt hij over straat. Hij is blij omdat hij strakjes naar de dierentuin toe gaat. Daar gaat Bobby naar de kassa. Hij staat vooraan in de rij. Papa zegt, jij mag betalen. Dat is stoer, roept Bobby blij. Eerst gaat Bobby naar de apen. Kijk, die aap zwaait aan een touw. Bobby roept, wat durf jij hoog zeg. Wauw, dat vind ik knap van jou. De giraf, wijst Bobby lachend, is nog hoger dan het hek. Hij heeft nooit een trapje nodig met zo'n super lange nek. Hé, wat doen die olifanten? Bobby roept, ze gaan in bad. Kijk, die slurf spuit heel veel water. Pas op Bobby, je wordt nat. Daar, wijst Bobby, in het hoekje zit een hele dikke slang. Bobby lacht. Hij kan wel sissen, maar hij maakt me heus niet bang. Nu is Bobby in de speeltuin. Hij eet brood en een banaan. Snel roetst hij nog van de glijbaan. Dan wil hij weer verder gaan. Bobby wijst, die kleine pinguïn lijkt een deftige meneer. Met zijn mooie zwarte jasje loopt hij vrolijk heen en weer. De verzorger van de zeeleeuw vraagt aan Bobby, help je mee? Ik ga Senno eten geven. Bobby juicht, ja, goed idee. Brrr, pas op, zegt Bobby zachtjes, voor de grote krokodil. Hij heeft hele scherpe tanden, strakjes bijt hij. In je bil. Ah, kijk nou, een babyleeuwtje in de boom. Daar bovenin. Bobby lacht. Hij wil graag spelen, maar zijn mama heeft geen zin. Nu gaat Bobby weer naar huis toe. Hij zit moe op papa's rug. Bobby zwaait. Dag lieve dieren, ik kom vast nog wel eens terug.